En voor een groot deel bewaard door ons. De ondergrond is dus onze onderlinge hulp, vriendschap, bijstand. En daarom denk ik dat dat gilde al meer dan 500 jaar stand houdt. U maakt kennis met Theo Gerritsen, de schutterskoning van het gilde Sint-Sebastiaan uit Oosterwijk. U rijdt iedere morgen paard? Elke ochtend. Dan heb je de wereld alleen, want dan is er verder niemand. Nou ja, dus als ik dan op een gegeven moment zeg, nou die bossen zijn allemaal van mij, dan is ik een mens die dat tegenspreekt, hè, want je hebt ze dan voor jezelf. En om een uur of 4, 5 in de zomer, dan beginnen de vogels te zingen, dan is de wereld op zijn mooist. En als je nu s'avonds 2 uur eerder naar bed gaat, als het toch donker is, en je blijft maar niet voor die tv zitten, en je staat 's ochtends 2 uur eerder op, dan heb je al een heel mooi stuk van de dag voordat je begint met werken. Zoals dit jaar ben ik in de Ardèche geweest. En daar heb ik van een vriend een paard kunnen lenen. En daar heb ik zo'n trektocht gemaakt van 400-500 kilometer. Dan neem ik mijn slaapzakje mee. En dat bind ik dan op het paard. En een beetje eten en wat drinken. En dan heb ik stafkaarten, zodat ik niet op de wegen of in de dorpen hoef te komen. En dan kun je daar tochten maken van honderden kilometers, zonder dat je ook maar iemand ziet. Zo groot is dat land daar nog. Nou ja, dan voel je je eigenlijk nou, een beetje alleen op de wereld, maar dat is wel fijn. Dan kun je een keer nadenken en dan ga je de dingen eens wat anders zien en zo. Moet je eens luisteren, dan hoor je de eenden en de vogels. Maar het is helemaal niet stil, want ik hoor nu nog vliegtuigen, luister maar. Ik hoor auto's op de achtergrond. Je hoort alle geluiden van de techniek eigenlijk, die dringen in Nederland tot in het hartje van de natuur door. Het is hier nergens echt stil. Kom maar. Toch maakt het die indruk als je hier bent. Het maakt die indruk, maar wat echt stil is, dat merk je pas als je op een plek bent, heel ver van de mensen, waar je dus die geluiden niet hoort. Maar het is een soort ziekte van deze tijd, denk ik, dat de mensen steeds maar lawaai moeten hebben, lawaai, lawaai. Waar je komt, of je naar een werkplaats komt, of in een atelier, of in een winkel, of waar dan ook. Constant, de hele dag, moet daar muziek zijn, of Hilversum 3, of weet ik wat. Het geschreeuw van discjockeys, waar je helemaal beroerd van wordt. Steeds maar lawaai, lawaai, lawaai. Je merkt het zomers, als hier de toeristen door de bossen trekken, dan schreeuwen ze, ze gillen, ze slaan met stokken tegen de bomen. Zelfs deze betrekkelijke stilte kunnen de mensen niet meer verdragen. En misschien zijn de mensen wel bang voor hun eigen gedachten en wilden ze niet al te veel nadenken en maken ze daarom al dat lawaai om zich heen. Wel wat anders dan een paard, hè? Ja, maar hij is ook nogal milieuvriendelijk. Hij stikt niet al te hard en hij maakt niet te veel lawaai. Wat is het? Dat is een Solex. Dat zijn de eerste brommers ongeveer. Nou, hij is nog goed. Ik vraag me af waar die andere Solex allemaal gebleven zijn. Ik denk op de vuilnisbelt. En onnodig? Onnodig, ja. Je ziet het toch. Dat loopt toch nog. Ik heb een motorfiets, die is van 1952. Nou, die gaat nog prima. De motor is ook 10 jaar oud. Die gaat ook nog best. Als ik nou een nieuwe auto koop, moet ik een half jaar voor werk, heb ik uitgerekend. Ik ben belazerd. Ga ik liever in de zon zitten. In die tijd. Mijn beroep is dus meubelmaker. Ik maak dus gewoon gebruiksmeubels, tafels, kasten, stoelen. Bent u een eenmansbedrijf? Ik ben een eenmansbedrijf. Ik ben dus wat men oude schijnwerker noemt. En ik werk dus helemaal op een eentje. Heeft u dat altijd gedaan? Nou, ik ben alleen begonnen in een heel klein bedrijfje. En toen kreeg ik wat bekendheid en ik nam er een knecht bij. En nog weer zijn knecht en nog weer zijn knecht. Ik ging mijn zaak uitbreiden. Hij werd steeds groter, groter, groter. Tot ik een man of 20 aan het werk had. En ik zelf met 2 telefoons de hele dag op kantoor zat. En aan het meubel maken helemaal niet meer toekwam. Ik werd dat zo zat. En ik heb op een gegeven moment van de ene dag op de andere besloten.
Stop daarmee. Ik heb die zaak verkocht. Ik heb hier mijn oude schaapskooi ingericht. En ik werk weer alleen. Je bent weer opnieuw begonnen eigenlijk? Ik ben weer opnieuw begonnen, ja. Weer terug naar af. En dat is fantastisch. Want je kon wel als ondernemer veel verdienen. Maar je kon niet weg. Je moest steeds maar met dat bedrijf bezig zijn. Dag en nacht. Dag en nacht. Om dat dan maar te laten draaien. En dan heb je misschien op een gegeven moment een hele berg geld en niet geleefd. Je kiest dus op een gegeven moment voor minder welvaart. En voor meer tijd. Voor de dingen die echt de moeite waard zijn. Nou, u woont er hier toch wel geriefelijk bij. Het is niet zo van, ik zit er nou armoedig bij. Toen ik hier kwam wonen, was het een ruïne. 10 jaar geleden. Ik heb hier 10 jaar aangewerkt. De hele restauratie is vrijwel opgetrokken uit sloopmateriaal. Ik heb spijkers gekocht en verf. En de rest, alles uit de sloop. Het grootste gedeelte van het materiaal wat hier gebruikt is, komt uit Amsterdam. Waar vandaan? De Nieuwmarkt. Kijk. Hier staat een kast en die is gemaakt in de 17e eeuw. En die is nog perfect. De scharnieren zijn een beetje versleten. Daar moet een klein beetje aan gewerkt worden. Dus die gaat al een paar honderd jaar mee. En na een klein beetje reparatie is die weer goed voor een paar honderd jaar. En nu heb ik hier een kast. Die is gloednieuw. Is helemaal nieuw. Maar die is precies gemaakt volgens dezelfde constructies. Met hetzelfde materiaal. En vrijwel in dezelfde stijl. Dus deze kast die staat er over 300 jaar ook nog. En als je nu rekent dat je hier dus kostbaar eikenhout voor gebruikt. En zo'n eikenboom die moet zeker 200 jaar groeien. Voordat die kaprijp is en je er meubels van kunt maken. En als je dan maar meubels maakt die langer dan 200 jaar meegaan. Dan is er intussen weer een nieuwe boom gegroeid. En maak jij dus uit kostbaar materiaal wat moet groeien. Weggooiproducten. Dan pleeg je roofbouw. Maar je hele leven lang zo'n kast, daar, mensen raken daarop uitgekeken, hè? Als iets echt mooi is, dan raak je er niet op uitgekeken. De meubels die honderden jaren geleden gemaakt zijn, die staan nu in de musea en we vinden ze nog mooi. Maar iedereen vindt maar dat hij weer iets nieuws uit moet vinden en iets nieuws uit moet vinden. En dat gaat natuurlijk niet op. Wat goed is, is goed. En wat mooi is, is mooi. Kom zingen wij een lied, kom zingen wij een lied. En zet u hier eens lustig bij, verbannen wij het verdriet, verbannen wij het verdriet. En zet uw zorgen maar opzij. Er is hier een grote fabriek in Nederland. En die ging elektrische scheerapparaten maken. Ik herinner me nog, met zo'n scheerkop, weet je wel. Nou ja, als je die maar aanschafte, dan spaarde je zoveel tijd uit. En het was allemaal veel mooier dan. En ja, de mensen gingen dus dat scheerapparaat kopen. En dan komt een jaar later, gaat diezelfde fabriek, die zegt, wie zit nog met zijn ouderwets scheerapparaat? Want we hebben er een met 2 scheerkoppen. Met heel veel reclame. Nou ja, dan gooien de mensen dus dat apparaat, dat ouderwetse ding met die ene scheerkop weg. En kopen dat met die 2 scheerkoppen. Maar dan wordt leven pas mooi. Nou, een jaar later zeggen ze, nee, die scheerkoppen die moeten kunnen bewegen, want dan gaan ze heel mooi uitmeten, dan gaan ze weer beter. Nou, dan het apparaat wordt weer weggegooid, wordt weer een nieuw apparaat aangeschaft. Dan zeggen ze, nee, we moeten er eentje hebben die scheert dubbel diep, of 2 keer, of weet ik wat, kan niet eens meer volgen. En dan wordt er weer een apparaat aan de man gebracht en het vorige wordt weer weggegooid. Ja, je houdt werkgelegenheid. Werk hou je wel op die manier, maar hoeveel grondstoffen zijn er al verspild? En wat zo'n industrie maakt, een elektrische broodzaag of zoiets. Ik snap niet dat een ingenieur met heel zijn opleiding en heel zijn intelligentie zich niet schaamt om een elektrische broodzaag of een elektrische tandenborstel of een of andere flauwekul te ontwerpen voor zijn baas en de mensen moet dan wijsgemaakt worden dat ze dat artikel nodig hebben. Reindier, reindier, brave kastelein, hoezee. Reindier, reindier, brave kastelein. Kijk, de werkloosheid, dat is heel triest als je niks anders te doen weet dan werken. Het is ook een maatschappelijk probleem. Omdat iemand die niet werkt, is niet in tel.
Of die voelt zich dus minder. En daarbij krijgt hij nog minder geld. Hij gaat in de WW en dan komt tenslotte in de bijstand terecht. En die man wordt vaak arm. Terwijl het voor veel mensen een verdienste zou zijn als ze stopten met wat ze aan het doen waren. En die mensen zouden eigenlijk beloond moeten worden dat ze stoppen met overtollige dingen maken. Je zou ze in feite extra geld moeten geven in plaats van minder. Laten we eens een voorbeeld nemen. De cosmetische industrie. Daar gaan miljarden om. Er staan ontzettend veel mensen aan te werken. Er zijn bouwen, machines, ontzettend veel grondstoffen. Zelfs dieren worden opgeofferd om daar proeven mee te nemen. En wat gebeurt er dan met die rommel die ze maken? Ja, vrouwen die smeren dat op de gezicht en denken dat ze daar mooier van worden. Misschien worden ze er mooier van. Stel je voor dat die vrouwen een keer de koppen bij elkaar steken en zeggen, nou, wij stoppen daarmee. Wij kopen, dus noods als we schrale huid hebben, een doosje vaseline. En verder vinden wij onszelf mooi genoeg. Dat zijn ze wellicht. Dan valt een hele industrie weg. Zonder dat in feite men daar armer van wordt. Dus wij kunnen dan een heleboel missen. En dan zou je zeggen, ja, die mensen die dan die troep staan te maken, die hebben dan geen werk, wat moeten we daarmee? Nou, het geld voor die troep te kopen is er kennelijk. Nou, je zou dan die mensen moeten belonen. Ze zeggen, nou blijf je maar mooi thuis, of doe maar wat anders. En je krijgt die geld toch. Het geld is ervoor, maar we besteden het dus verkeerd. Het leven is goed in het Brabantse land. Het land waar mijn wieg heeft gestaan. Daar heb ik voor altijd mijn hart aan de pand. Dat land doet mijn hart sneller slaan. Ik vind ook dat het maken van overtollige artikelen in elk geval diefstal is. Want je hebt er grondstoffen voor nodig en die grondstoffenvoorraad die kan uitgeput raken. Dus wij nemen daarvoor de grondstoffen die onze kinderen en onze kleinkinderen en de mensen die na ons misschien nog komen hard nodig hebben. Maar als ze zover zijn, dan hebben wij die grondstof al op de vuilnisbelt liggen. Wij gaan maar door en wij gaan maar door en we gaan maar door. Je leest en je hoort het, die lucht is vervuild en die wordt steeds maar vuiler. Die blijft vuiler worden. En je weet, als wij daarmee doorgaan, dan krijgen we op een dag een catastrofe. Het water wordt steeds vuiler, de bodem wordt steeds vuiler. Dan zou je denken, wij moeten daarmee stoppen en het schijnt niet te stoppen te zijn. We gaan maar door. En ja, ik vraag mij af of we nog tijd hebben om aan deze ontwikkeling een halt toe te roepen. En ik vrees van niet. Dus de mens zou daar geen oplossing voor kunnen vinden? Ik denk wel eens dat de mens daar verkeerd voor in elkaar zit. Ik ben wel eens bang dat de omstandigheden op het ogenblik zo zijn dat de soort mens de eigenschappen mist om te overleven. Dat het egoïsme en de hebberigheid en het willen hebben en nu direct, wat in de mens zit, dat ook zijn ondergang zal zijn. Want als je weet dat je het milieu aan het verpesten bent en de natuur aan het opruimen bent, en je hebt kinderen die het allerbeste zou kunnen, je hebt kleinkinderen en die krijgen weer kinderen, en toch ga je ermee door. En ik denk dat het gewoon de mens eigen is. Dat zou ik niet weten. Ik denk dat wij op een gegeven moment de eigenschap missen om te overleven. Of er zal er bijna een wonder moeten gebeuren. Hoera, de roem is opgeheven. Het is hier volop weer. Schrijvende wijn doet ons herleven. Er zijn een heleboel mensen die kunnen hun auto missen bijvoorbeeld. Kunnen met de trein of kunnen fietsen. Die kunnen gewoon missen. Stel je voor dat je mensen voorstelt, de kans op een catastrofe wordt kleiner. Gebruik je verstand en
lever allemaal je auto in, of lever dit in, of lever dat in. Men doet het niet. Mensen doen het niet. Mensen die zijn daar kennelijk niet voor geschikt om wat in te leveren. Zelf niet uit zelfbehoud. Men vindt het niet erg om bepaalde dingen niet te hebben, als een ander ze dan ook maar niet heeft. Als een ander het heeft, dan moet je het ook hebben. Als je zou wonen ergens waar iedereen zou lopen en jij had een fiets, dan was je een rijk man. Heb je nog steeds die fiets, maar de rest heeft een auto, dan ben je ineens weer arm. Want die rijden allemaal lekker en jij moet fietsen. De armoedegrens, die is er natuurlijk wel, maar die ligt voor veel mensen op het punt waar de ander meer heeft. En als je nou echt volgens het evangelie, als je nou echt een christen zou zijn, dan zou je moeten zeggen, ja, ik heb het wel niet, maar ik ben toch blij voor die mensen die het wel hebben. Dat zou het moeten zijn, je leert dat, maar ik hoor dat niemand zeggen. Hoera, hoera, de oogst is binnen, geluk zijn wij in overvloed. Daarom, daarom mogen wij zingen, er is geen levensvloed. U ziet het allemaal heel somber in, hè, de toekomst. Ja, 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 ja. En dan kun je zeggen, ja kerel, waarom verhang je je dan niet, als je dat maar zo zwart in ziet. Maar daarvoor heb ik dus weer het gilde. En die broederschap en die vriendschap die wij als gildeleden onder elkaar hebben, en die hulp en die steun die wij elkaar bieden, ook in de dagelijkse narigheden, die betekenen voor mij heel veel. Die maken dus, ondanks de sombere kijk die ik op de toekomst heb, het leven nog best aardig en plezierig. Daarom, daarom mogen wij zingen.